De thuiswedstrijd tegen Quick Boys. 3 jaar geleden een fantastische wedstrijd hier. Toen nog in de hoofdklasse 3-1 gewonnen door DVS 33. Voor dat eindresultaat zou de coach van DVS 33, Roeland ten Berge, tekenen, denk ik. Jawel, maar ik kijk nooit terug, Piet. Dat heeft geen zin. Dat hebben we ook afgesproken met elkaar. Hè. We zouden nooit terugkijken. Maar 3-1 eindstand zou wel heel erg lekker zijn. Heel prettig. Ja, 1-0 ook. 5-0 ook. Dus als we maar winnen. Ja, als we maar winnen. En daar is de focus op, ook bij de spelers? Ja, tuurlijk. Dat is elke week zo. En vandaag weer een nieuwe tegenstander in een denk ik een iets andere speelwijze als de laatste 2 wedstrijden. In die zin dat deze tegenstander verwachten wij iets meer vooruit speelt en iets meer druk zet. Komen er meer ruimtes op het veld, wordt het als het goede spectaculairder ook. En ik denk dat het ons ook wel wat meer ligt. Maar goed, nogmaals, het is een voorspelling. Het kan ook best zijn dat ze zich helemaal aanpassen. Omdat wij ook volgens de coach van hen gewoon een goed voetballende ploeg zijn. Ja, en hopelijk dat het er vanmiddag uit gaat komen. Ik kan me voorstellen dat het van de week voor jou een beetje een ambivalent weekje is geweest. Een beetje een vreemde week. Maar je hebt toch ondanks alles lekker kunnen trainen met de boys. Ja, ik train elke week met die jongens fantastisch. En ik ben ook zeer tevreden over hoe de jongens alles doen. En dat is mijn drijfveer. En op die manier gaan we gewoon door. En ik zal nooit die gasten in de steek laten. Want ik vind ook niet dat ze mij in de steek laten op zaterdag. Dus ik ben nog steeds tevreden met hoe we bezig zijn. En we hebben 2 wedstrijden achter elkaar, denk ik, onterecht verloren. En waarbij het verschil gewoon heel klein was. Gaat een bal wel binnenkant paal erin of gaat hij er niet in? En wij blijven ons vasthouden. En we blijven bezig met het proces om beter te worden. En daar heb ik vertrouwen in. En dan gaan we vanmiddag gaan we dat zien. En daar wensen we je heel veel succes mee, Roeland. Dankjewel. Okay. En de wedstrijd is begonnen. En ook vandaag weer DVS TV live. Via de stream, zodat u kunt gaan kijken rechtstreeks naar DVS 33 Quick Boys. Met momenteel Quick Boys aan de bal. Daar, DVS, balbezit. Maurice de Ruiter. Maar verliest de bal. Daardoor mogelijkheid voor een counter van Quick Boys. Sahadeo Singh. Hele mooie paas. En daar echt een duidelijke grote kans. Jongen. Daar moet je meer mee doen. Jesse Driebergen. Wat een kans. Quick Boys tot nog toe hardwerkend. Maar nog weinig creativiteit. Behalve dat ene paasje. Naar de nummer 17, Jesse Driebergen, die daar geen goede dingen mee deed. Komt die bal daar, hoog voor de pot. Basile Camara, via de keeper, nee. Quick Boys kan er toch uitkomen. Bijna daar, opwinding. Pinacci, Maurice. Heiko Epe, steeds mooi mee naar voren gekomen. Nu Kai Velda, Kai Velda schiet! Maar de doelman stond precies op de goede plek. Martijn de Zwart. Geen enkel probleem. Hij met Piet. Nu. Benjamin Roemion. Benjamin Roemion schiet. En de bal die gaat voorlangs. Zo zie je langzaam maar zeker ontstaande kansjes. Bij DVS 33. Koen Vloedgraven. Kai Velda. Andere kant. Heiko Epe. Bal aan de voet. Benjamin Roemion. Tikt hem terug op Pinacci. Pinacci, ja, de hele achterhoede van Quick Boys staat natuurlijk weer opgesteld. Schot van Maurice de Ruiter met zijn rechtervoet. Gaat hij steeds meer doen, valt me op. Maurice de Ruiter. Maurice, kansrijke positie. Vloedgraven. Plaats die bal naar Maurice. Maurice de Ruiter. Individuele actie. 1, 2, nee. Nog niet. Tussen 2 man door. Oeh, dit is wel weer heel erg mooi. Benjamin Roemion. Roemion schiet maar precies weer in de handen van de doelman Martijn de Zwart. Komt die bal daar voor de pot. En wordt binnengetikt door Van der Plas. Heel ongelukkig aangeraakt door een van de DVS-verdedigers. Ik dacht Basile Camara of Maurice de Ruiter. Nu wordt het natuurlijk nog een tikkeltje moeilijker voor DVS 33. Koen Vloedgraven, Kai Velda. Vloedgraven.
Maurice de Ruiter. Maurice. 1, 2, 3 mensen houdt hij bezig. En schiet! En op de paal. Oh, ook dat nog erbij. Werkelijk weer een wervelen. De actie van Maurice de Ruiter. Het is zo mooi om naar te kijken. Kai Velder. Kai Velder zet de bal gelijk voor. Oeh. Frank Heus. Ja, alles gaat in deze wedstrijd. En de afgelopen wedstrijden een beetje tegenwerken bij DVS. Kai Velder. Aanloop. Schot. Prachtig schot. En wat een goal. Kai Velder. Ja, ja, ja. Wat is dit leuk voor hem. Hij gaat gelijk naar Roeland ten Berge. En geeft hem de hand. Heel leuk om dat te zien. Inderdaad, Rico Wolven. Die zegt van kom op nou publiek van Ermelo. Het altijd zo kritische publiek. Volkomen verdiend hier op 1-1 gekomen. DVS 33. Camara. Maar dat is een foutje van Camara. Hij gaat het ook zo snel mogelijk weer herstellen. Dat is heel goed dat hij dat doet. Prima hersteld. Basile Camara heeft het publiek ook. Een gedeelte van het publiek. Een applausje voor over. Maar dit was weer te kort. Daardoor ontstaat er een enorme kans voor Quick Boys. En ook een prachtige redding van Daan Huiskamp. Dit kan die. 1-1 situaties. Dat is waar Daan Huiskamp een enorme specialist in is. Geweldig. Nu dan. Maurice de Ruiter. Wat gaat hij doen met die bal? Passeert achterloos een man. Goeie paas. Roeland. Kai Velder. Ho! Kai Velder. Dit was het moment geweest. Maurice de Ruiter. Maurice de Ruiter. Bal aan de voet. Wat gaat hij doen? Iets unieks. Mooi paasje ertussendoor. Kiezeler. Nu weer. Kai Velder. Oh, net niet. Hij kon die bal net niet voor zijn voet krijgen. En nu. Als een razende Louietje er vandoor. Dit kun je verwachten. Dit kun je verwachten. Ja. En het is zo. Robert Stemers. Die daar Quick Boys. Middels een pracht van een uitgevoerde counter. De Katwijkers op een 2-1 voorsprong brengen. Dat risico loop je. En zal het dan weer misgaan voor de geel-zwarte. Ravensberg. Dat moet je de ploeg uit Katwijk nageven. Dat ze werkelijk zich helemaal 33 slagen in de ronde. En een penalty ook nog, omdat de bal heel ongelukkig tegen de hand van Heiko Epe komt. Op aanwijzing van de grensrechter en de vele Quick Boys supporters achter het doel krijgt Quick Boys hier een penalty. Saha Divsing staat klaar met zijn aanloop. En schiet. Maar Daan Huiskamp, katachtig, waar Daan... Ja, er gebeurt van alles. Voor de analyse naast mij beide trainers van DVS 33 en Quick Boys. Allereerst de trainer van Quick Boys, Jan Zoutman. Allereerst van harte gefeliciteerd, ook voor de camera, met deze overwinning. Nou, dat is wel een lekker, hè? Ja, elke overwinning is lekker. En wij zitten ook niet in de fase dat het allemaal vanzelf gaat. Dat was vanmiddag, denk ik, zeker tot de 1-1 ook zichtbaar. Ja, dan is het prettig dat je deze wedstrijd wint. Ja, vindt u uiteindelijk ook een terechte overwinning? Ja, ik denk niet zo in termen van terecht en onterecht. Percentages, balbezit, kansen. Ja, het zijn allemaal indicaties hoe je hebt gespeeld. Maar uiteindelijk gaat het erom wat je ermee doet. En wat je met je balbezit doet. Ik vind wel dat, nogmaals tot de 1-1, DVS gewoon wat vaster was aan de bal. Dreigender was. Ik denk dat ze voor rust ook iets gevaarlijker zijn geweest. Hoewel wij in mijn ogen de beste kans kregen met Jesse Drieberg alleen voor de keeper. Tweede helft kom je dan op 0-1 uit een hoekschop die niet goed verwerkt wordt. En krijg je al vrij snel de 1-1 uit een vrije trap om je oren. Ja, daarna moet ik zeggen dat ik vond dat wij het wat beter gingen doen. De ruimtes werden wat groter. We waren wat rustiger aan de bal. Konden ook een aantal keren gevaarlijk worden.
En wat dat betreft was de wedstrijd dit laatste stuk veel meer in evenwicht. Waarbij wij natuurlijk met frisse spelers en met snelheid voorin een aantal keren heel dreigend werden. En de 2-1 die valt is ook zo'n moment. Hè, dat DVS gaat natuurlijk ook voor de winst. Staat vrij hoog met de hele ploeg. En uit een omschakelmoment wordt Robert Stemers weggestuurd die hem netjes afmaakt. En die ruimtes die waren er. En de tweede helft waren we veel meer in staat om daar gevaarlijk te worden dan de eerste helft. Roland, je gevoel, het eerste gevoel na zo'n wedstrijd, leeg? Nou ja, leeg, het is een beetje hoe Jan het zegt. Hè. Je kijkt weer hoe zijn dingen verlopen. Ik denk dat we de eerste helft getracht hebben om er doorheen te spelen. Had wat sneller gekund, wat sneller van kant kunnen wisselen. Ik denk dat we verdedigend wel heel aardig hebben gedaan, stonden goed, weinig weggegeven. Een paar momenten gehad, denk ik, de eerste helft. Niet echt hele grote kansen. Capelle uit hadden we ook een beetje zo'n wedstrijd. En dan geef je ook in de rust aan een aantal momenten waar je eventueel nog meer winst uit kunt halen. Dan is het natuurlijk verschrikkelijk zuur dat je weer op zo'n moment met zo'n corner dat juist Maurice hem op de binnenkant van de voet laat vallen. En bij hun voor de voeten terechtkomt, dan zit het gewoon tegen. Je moet dan de nul houden en... Nou, op dat moment denken we ook van ja, dan moeten we weer gaan komen, dan moeten we weer gaan forceren. En op dat moment maakte net Kai met een goede actie maakt die 1-1. En ook daarvoor denk ik dat we al een aantal behoorlijke kansen hadden gehad. Een keer dat de keeper de bal goed uithaalde, een bal op de paal nog. Dus dan verdien je al meer en dan zit het gewoon tegen. En, dat is nou eenmaal zo. Je moet daarmee leren omgaan. Dus je moet wel goed discipline houden en goed je taak blijven uitvoeren. Wat Jan een beetje zei, de ruimtes werden gewoon wat groter daarna. Na die 1-1 doen we eigenlijk ook nog een aanvallende wissel. En eigenlijk met hun frisse jongens hadden we wel problemen mee, vond ik, om voor in de bal bij ons weer vast te houden. Om weer rust in het positiespel te krijgen. En daarop kwamen hun er heel snel uit iedere keer en waren ze heel gevaarlijk in die omschakeling. Dat was wel een kracht. En dan heb je toch nog Daan Huiskamp in het doel staan. Ja, die heeft fantastisch gedaan. Maar ik vond ook de laatste linie, ik vond het centrum, ik vond Rico heel goed spelen vandaag. Dat achterin stond het in principe prima. Ik denk dat we net dat we wat problemen hadden gewoon met de snelle omschakeling. We waren dan toch heel bezig om door te drukken. We proberen de 2-1 te maken. En in ons enthousiasme misschien worden we dan geslacht. Ja, nou, we toch namen aan het noemen zijn. Ik noem even die nummer 10, Filip den Hartog. Wat heeft die gozer een energie in deze wedstrijd gestopt, zeg. Niet te geloven. Ja, dat is een kwaliteit van Filip. Hij heeft heel veel snelheid, diepgang, dreiging en doet ook verdedigend zijn werk. En steekt er elke week heel veel energie in. Maar ja, goed, ik vind dat mag je van spelers op dit niveau ook wel verwachten. Want ik heb gelukkig wel meer spelers gezien die er heel veel energie in gestopt hebben. Maar ja, als de ruimtes wat groter worden, dan zijn jongens als Filip en ook Robert Stemers die bij ons inviel. En Jesse Driebergen vanaf het middenveld. Ja, dat zijn jongens die achter de verdediging van de tegenstander kunnen komen. En dat, naarmate de wedstrijd vorderde, lukte dat steeds beter. Nogmaals, ik denk dat wij goed gefinished zijn. Maar het eerste uur vond ik DVS de wat vaster en de wat betere ploeg. Misschien 2-2 uitslag wel terecht geweest. Ja, maar ja, dat... Ja, goed, dat scorebordjournalistiek. Volgende week tegen. Wij gaan naar Jong Almere. Dus dat wordt ook een interessante wedstrijd. Ik denk een talentvolle voetballende ploeg. Wij halen hier natuurlijk vertrouwen uit. En wij gaan die jongens weer zo goed mogelijk voorbereiden op de volgende tegenstander. Succes daarmee. En Roland, jij? Odin. Ja, moet kunnen. Nou ja. Tegen het kasteel aan daar zo. Ik weet het niet. Heemskerk, hè. Dus maar dat zal waarschijnlijk wel weer een ploeg zijn die volgens mij spelen ze op de counter. Maar we moeten ook niet gaan praten van we hebben pech en dit soort dingen. Ja, dat is allemaal wel. We moeten komen met oplossingen. En we hebben vandaag weer een aantal dingen veel beter gedaan dan vorige week. De ploeg heeft, vind ik, de hele wedstrijd geknokt. Dus daar ben ik zeer tevreden over. En we moeten gewoon weer zorgen dat volgende week nog weer beter hebben staan. En dan nu de wet van Murphy definitief doorbreken? Ja, geloof ik niet. Oké, bedankt voor dit interview. Bedankt. Oké. Okay. Jan, jongens, die is al boven.
Naast mij Daan Huiskamp na die toch wel opwindende, met name tweede helft in die wedstrijd tegen Quick Boys. Daan, je voelde je weer lekker in je vel. Ik heb het even over jouw persoonlijke prestatie. Die was goed. Alleen uiteindelijk 0 punten. Ja, want je moet het met het team doen. Hè? En jullie wilden juist vandaag je laten zien. Ja, weet je, helemaal tegenover voor het publiek en voor jezelf natuurlijk ook. Je hebt vorige week eigenlijk gewoon als elftal een wanprestatie geleverd, want we hebben echt niet ons niveau gehaald. Afgesproken om vandaag volle bak alles op alles te zetten om A, een resultaat te halen, maar B, ook voor jezelf weer in een bepaalde flow en ritme te komen. En dan is het natuurlijk extra zuur dat je hier met 0 punten staat, ja. Je had natuurlijk eigenlijk in die eerste helft met rust eigenlijk toch wel een 1-0 voorsprongetje verdiend. Pogingen van Kai Velda, Benjamin Roumillon. Nou, dat valt dan niet. En dan gaat in de tweede helft het tempo heerlijk omhoog. En dan denk je, nou ja, nu gaat het gebeuren. En pats, krijgen we dat doelpuntje tegen. Ja, ik denk dat je 70, 75 minuten gewoon echt dominant bent geweest tegenover Quick Boys. Een paar mogelijkheden gehad om te scoren. Nou, dat doe je niet. Dan staat nog 0-0 met de rust. Dan kan het alle kanten op gaan. We hebben in de rust besproken dat we gewoon hetzelfde op de mat gaan brengen, leggen als dat we in de eerste helft gedaan hebben. Met veel gif en met veel energie. Je taken uitvoeren. Maar uiteindelijk kom je 1-0 achter. En ga je nog meer naar voren en nog meer druk zetten om die aansluitingstreffer te maken. Ja, en vanaf dat moment kan het in principe alle kanten op. We zijn een beetje uit de organisatie gelopen omdat je zo snel die aansluitingstreffer wilde maken. En na die aansluitingstreffer wil je natuurlijk eroverheen gaan. En dat was ook, dat kon ook. Dat gevoel hadden we in het veld ook. En dan komt er weer één lullig balletje eroverheen. En dan zit hij er bij ons weer in. En dat is, dat maakt het extra zuur als je zo lang dominant bent. Maar in een moment van onoplettendheid, of ik weet niet eens precies wat het was, ik moet nog nakijken. Maar dan is dit gewoon zuur. Terwijl daarvoor, voor die 2-1, jij ook nog met een werkelijk fantastische actie op de proppen kwam. Die 1-1 situatie en dan ook nog een keer die penalty eruit ranselde. Ja, dat is dan voor jou een persoonlijke fantastische prestatie. Maar dat team. Ja, weet je, uiteindelijk doe je het met z'n allen en als team. Voor mijzelf is het inderdaad een bevestiging naar anderhalf jaar niet spelen op het hoogste niveau of op een hoog niveau. En niet elke week te kunnen spelen. Nou ja, vorige week heb ik mocht ik spelen, vandaag weer. En ik denk dat dit voor mezelf, maar ook voor de technische staf een bevestiging moet zijn dat ik er nog steeds ben. Ja. Je bent er weer helemaal, jongen. Bedankt voor deze prestatie. Dankjewel.